En de bibliotheken in Suriname zijn er niet vandaag, maar hun bestaansrecht wordt bedreigd. Dit zei Jane Smit, voorzitter van de Stichting Nationale Database Suriname, afgelopen maandag bij de officiële start van de Bibliotheekschool Suriname. Ze gaf aan dat er maar 2 actieve bibliothecarissen in Suriname zijn. De meeste mensen die in bibliotheken werken zijn niet voldoende opgeleid. Daarom vindt ze dat het bibliotheekmanagement niet gekwalificeerd is. Het opleiden van bibliotheekkader is volgens Smit van groot belang om bibliotheken in Suriname in stand te houden. Daar komt nog bij dat er 7 keer opleidingen zijn georganiseerd. De mensen zitten dus allemaal in het bibliotheken. De laatste was in 2015. Hebben wij voor het eerst een opleiding op HBO-niveau gedaan. De anderen waren allemaal bibliotheekassistentenopleiding. Eén keer voortgezet. Maar nooit op HBO-niveau. Dus dat hebben we in 2015 gedaan. En toen vonden we het echt welletjes. Hè? Dus deze leden zijn voldoende. Om te zeggen, nu moeten we echt naar een HBO-diploma. Want we leveren straks geen bibliothecarissen af, maar wel bibliotheekmanagers. Die weten hoe ze die bibliotheken moeten beheren, hoe ze die moeten managen. Dit heeft met elkaar te maken dat het bibliotheektechnisch kader dus heel veel on the job getraind is. Ik heb zelf die ervaring. Ik zit al 30 jaar in het vak en mensen zijn on the job getraind en zitten nu op posities omdat ze willing zijn, omdat ze goed doen. Maar wanneer ze benoemd moeten worden, dan vraagt men naar papiertjes. Smit zei verder dat er niet alleen vergrijzing is op het gebied van bibliotheekmanagement, maar ook op operationeel niveau in de bibliotheek. Daarom gaat de Stichting Nationale Database Suriname opleidingen verzorgen voor het bibliotheekwezen. Project de Bibliotheekschool. Het doel is, let eens even net ook al gezegd, die continuïteit. Hè? Daar zorg voor dragen. En mensen opleiden, niet mensen. Niet alleen bibliotheek, technisch personeel, niet bibliotheek, personeel, maar ook zij die geïnteresseerd zijn in het beroep. Zij die affiniteit hebben en niet met boeken, hè, maar met informatie. Dus die mensen, dat willen we doen. Dat willen we doen. Die uitvoering heb ik al gezegd, het wordt door NDS NGO opleidingen gedaan. Oké. Morgen begint de opleiding, de mbo-opleiding bibliotheekassistent. 11 modules, heel tijd schema. Het is precies een jaar en bijna elke week les. De opleiding bibliotheekmanager die start volgende maand. Dat zijn 8 modules, 4 dit jaar en 4 volgend jaar. Waarbij de docenten uit Nederland komen, uit Amerika en uit het Caribisch gebied. Je zag dus Jane Smit, ze is de voorzitter van de Stichting Nationale Database Suriname. En ze sprak afgelopen maandag in de University Guesthouse bij de officiële start van de Bibliotheekschool Suriname.